Deze orchidee komt oorspronkelijk uit Midden- en Zuid-Amerika en wordt door zijn gelijkenis met de apengezicht ook wel monkey orchid genoemd. Deze bloem, ook orchidee, behoort tot het geslacht van de spiegelorchissen. Deze naam heeft het te danken aan het feit dat het insecten lokt door ze na te doen, te imiteren. De bloem lijkt erg op en ruikt naar de vrouwtjeswesp. Het mannetje wordt zo voor de gek gehouden en probeert bij deze bloem te paren, waardoor er pollen aan hem blijven plakken en hij andere bloemen kan bestuiven. Bombiflora is Grieks voor hommel. Er komen echter geen hommels op deze spiegelorchidee af, maar langhoornbijen. Doordat de bloem heel erg lijkt op en ruikt naar het vrouwtje van deze bijsoort, probeert de langhoornbij met de bloem te paren en blijven er pollen op het lichaam van het mannetje zitten, die deze vervolgens naar andere bloemen van deze soort overbrengt. Deze soort komt uit het Middellandse Zeegebied. Deze bloem behoort net als zijn voorgangers ook tot de spiegelorchissen. Het komt alleen in Europa voor en is in Nederland, Zuid-Limburg, zeer zeldzaam en wordt wettelijk beschermd. Ondanks het feit dat de bloemen op vliegen lijken, trekt de geur van de bloemen bijen en wespen aan die denken dat het een vrouwtje is en zo de bloemen bestuiven. De Habenaria radiata wordt gezien zijn gelijkenis met de witte vogel, ook wel de witte vogelbloem of witte reigerorchidee genoemd. Deze bloem komt oorspronkelijk uit Oost-Azië en Rusland. De naam Peristeria komt van het Griekse woord peristerion, dat duif betekent. Deze orchidee, waarvan de binnenste bloembladeren op een wit duifje lijken, komt oorspronkelijk uit Midden-Amerika. In het Spaans wordt de bloem ook wel de Heilige Geestbloem genoemd. De bloemblaadjes van deze orchidee, die uit het Middellandse Zeegebied komt, lijken op naakte mannetjes en wordt in het Engels wel Naked Man Orchid genoemd. Deze op een vliegende eend gelijkende orchidee komt oorspronkelijk uit Zuid- en Oost-Australië. Deze bloem wordt onder andere bezocht door zaagwespen. Pentadactylon betekent in het Latijn vijf vingers. De bloemen lijken op handen en worden in het Engels ook wel Devil's Hand Tree, duivelshandboom, of Monkey's Hand Tree, apenhandboom genoemd. Deze bloem is oorspronkelijk afkomstig uit Mexico en Guatemala en behoort tot de kaasjeskruidfamilie. Deze sensuele rode lippen behoren tot de koffiefamilie en komen in de regenwouden van Centraal- en Zuid-Amerika voor. In het Engels worden deze bloemen ook wel hoekers lips, lippen van een hoer, of hot lip plants, hete lippenplanten genoemd. Ze trekken echter geen mensen, maar kolibries en vlinders aan. De spinnendoder, een wespensoort, denkt dat deze orchidee een spin is. Hij gaat op de bloem af en steekt hem. Door deze bewegingen komt de wesp in contact met de pollen en neemt ze mee om andere bloemen te bestuiven. Deze spinnenimitators komen voor in Midden-Amerika, het noorden van Zuid-Amerika en het Caraïbisch gebied. De bladeren van deze plant, die oorspronkelijk uit Zuidoost-Azië komt, lijken op een zwerm vlinders en wordt om deze reden in het Engels ook wel de red butterfly wing, de rode vlindervleugel genoemd. Dit is een van de drie nationale bloemen van Indonesië. Daarnaast komt deze orchidee ook in Australië voor. Het midden van de bloem lijkt op een tijgerkopje.